De Mulna's Pes, 700 ton van Delfzijl naar Antwerpen. Sleepkraan 64 van Stijn naar Rotterdam. 500 tonnes de Strasbourg à Givet. De Maurits van Basel naar Stijn. Le Bernardus à tribord. Le Concorde à bâbord. Sinds 1961 tilt bij Ternaaien een nieuwe sluis, ook de grootste binnenschepen van de Limburgse Maas naar het Belgische Albertkanaal. Sindsdien is de Maas een knooppunt van de West-Europese binnenvaart. Maaswater verbindt de zware industrie van België met de Noordzeehavens, waar zeevaart en binnenvaart elkaar ontmoeten. Van de Rijn, de industrieën en mijnen van het Roergebied, naar de Limburgse havens of de Waalse industrie, een paar dagen varen over de Maas. Er varen schepen op de Maas. Fransen, Belgen, Nederlanders, Duitsers. Ze lossen hout in Venlo. Ze laden mergel in Maastricht. Ze laden cement in Sint-Pieter. Ze halen kunstmest in Stijn. Ze brengen welvaart in Limburg, het land van de Maasvaart.